geachte luisteraars, landgenoten hier en over zee. Heb ik mij in de loop van de laatste jaren via de radio enkele malen tot u bericht. De aanleiding daartoe was niet altijd van vrolijke aard. Thans richt ik mij bij vernieuwing langs deze moderne weg tot de bewoners van Nederland en van de overzeese gebiedsdelen van het Koninkrijk. Maar ditmaal niet als woordvoerder van de regering om tekst en uitleg te geven van bepaalde regeringsdaden, doch enkel en alleen omdat we elkaar van hart tot hart iets te zeggen hebben, nu we alle vervuld zijn met blijdschap over den goede afloop van de verwachte gebeurtenis in het paleis te Soestdijk. Jeugel, o jeugel, prinsesje is geboren, dankbaar ontvangen met Nederlands hartelijkheid. Niets in het land kan deze vrucht verstoren, dit van geluk waar ons volk mee wordt verblijd. Weg zijn de angstige zorgen door een betoverende macht. Niemand denkt nu meer aan morgen, Nederlandse volk zingt de lach. Prinsesje is geboren, het Nederlands volk viert feest. Laat nu uw jeugd breed. Het is nooit zo mooi geweest. Geen heftige campagne bracht ons een echtere band. Dan prinsesje van Oranje, de trots van Nederland. Beep, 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 beep.